Cordabona, danki pavo cooperación. Cordabona, fascíname por invita nombre en grande y persona tan interesante y sumamente abona. Cordabona, aortivi. Het is heel warm vandaag, dus dit ga ik u niet aandoen om heel lang te interviewen, het gesprek te voeren met u. Een boodschap voor onze medemensen, dus Nederlanders, wat is uw boodschap? Nou, Advies? dan zou ik de boodschap willen nemen die Nick van Landschot heeft uitgesproken. Het begint met luisteren naar elkaar en de moed te hebben om een stap naar elkaar te zetten. En dat is de boodschap die ik vandaag meeneem uit deze dienst en die ik graag aan uw kijkers en luisteraars mee teruggeef. Hartelijk dank voor het gesprek. En Graag wel gedaan. thuis. Dankjewel. En we gaan een gesprek voeren. Ik heb heel veel namen vandaag gehoord, dus neem me niet kwalijk. Kunt u zich voorstellen? Mijn naam is Elsie Herdoks van Award TV. Ik ben Erika Scheenstra en ik ben predikant van de protestantse gemeente van 's-Hertogenbosch en ik ben voorzitter van het Beraad van Kerken in 's-Hertogenbosch. Aha. En u? En ik ben Robinde Dot, bisschop van de Evangelische Broedergemeente. En daarnaast ben ik ook voorzitter van de Stichting Heilzame van de Slavernijverleden. Prachtig. En ik heb een vraag. Ja, dat mag. Wat betekent de dag van vandaag voor u? Dat betekent heel wat, want we hebben dit is een eindpunt van een hele lange voorbereiding van deze bijzondere dag. En het is een samenwerking van heel veel mensen en groepen en dans en muziek. En we hebben het net achter de rug en ik ben opgelucht en ik ben blij dat we dit met elkaar hebben kunnen vieren. Ja, en de bedoeling is, wat proberen we samen te bereiken? Ja. Voor de mensen thuis, hè? Ja, zeker. Nou, een aantal jaar geleden is herdacht dat de slavernij afgeschaft is. En toen heeft de Raad van Kerken in Nederland heeft excuses aangeboden voor de rol van de kerken in het slavernijverleden. En toen heeft 4 jaar geleden de kerken gezegd, we moeten dit ieder jaar herhalen om het niet te vergeten, om te herdenken en om vooruit te kijken en te vieren. En zij begon in Amsterdam en toen naar Dordrecht en toen naar Zwolle. En nu dit jaar zijn ze in Den Bosch. En proberen we terug te kijken, te herinneren en vooruit te kijken naar de toekomst. Ja, hartelijk dank. En voor u? Ja, en het mooie is natuurlijk dat het gezamenlijk wordt gedaan, hè? Met de Rooms-Katholieke Kerk en de Protestantse Kerk. Dus dat is geweldig mooi. En inderdaad, zoals dominee zegt, van 2023 hebben we een hele landelijke viering gehad in Amsterdam. En toen hebben we gezegd, ja, dit moet gewoon elk jaar. Dat we toch stilstaan bij het slavernijverleden, maar ook dat we excuses hebben aangeboden. En dat we ook verder moeten, weet je. Maar je merkt ook, hè, dat is ook de rol eigenlijk van die heilzame verwerking slavernijverleden, om echt ook de bewustwording op gang te brengen. Want dat is nog niet bij iedereen bekend. Nee, want het heeft ook een stukje doorwerking. Het heeft doorwerking, ja, precies. En over die doorwerking, daar zijn we volgens mij nog lang niet klaar. Maar dat kan eigenlijk, denk ik, als we met elkaar in gesprek gaan, weet je. Ja. Wij kunnen met elkaar praten, we hebben dezelfde achtergrond. Jukoso, ik ben ook geboren op Curaçao, gewoond in Suriname. Ja, een Moximeti. Een Moximeti, dus we begrijpen elkaar. Maar en we moeten het samen doen, weet je. We wonen in dit land en willen we er een mooi land van maken voor iedereen. Dan moeten we vertellen de gezamenlijke geschiedenis die we met elkaar delen, hoor. Ja. En ik heb ook gelezen dat de kerk ook te maken had gehad met slavernij. Dus ze hebben dat ook gedoogd. Ja. Zeg ik dat correct? Ja, maar die bewustwording is er nu, hè? Nu pas, en dat is gewoon zo inderdaad. En we hebben excuses daarvoor geboden in 2013. En ik moet wel zeggen van, we zijn nu 10 jaar verder. Vooral door deze landelijke vieringen worden we ervan bewust. En inderdaad ook van, de kerk heeft ook niet zo'n mooie rol gespeeld. Ja, en het is heel warm. En waar kunnen mensen, want ik ga het kort maken voor jullie, want er zitten ook heel veel mensen die een gesprek met jullie willen. Hoe nu verder? Dan vraag ik het aan u. Ja, In Den Bosch. Nou, Den Bosch heeft zelf, de gemeente Den Bosch, onderzoek laten doen naar het slavernijverleden van de stad.
En daar zit een heel programma aan van verder onderzoek, maar ook dialoogtafels en bewustwording door onderwijs en het voorbereiden van een monument. Ja. Dus dat wordt een heel programma, maar dat kan ik natuurlijk niet helemaal verklappen. Ja, Dat gaat de wethouder pas op 1 juli vertellen. En het is wethouder. natuurlijk vandaag 27 juni. Dus dat programma komt, maar de gemeente neemt het heel serieus. En wij als kerken nemen onze rol serieus door mee te doen aan die activiteiten en die dialoogtafels. En ons serieus bezig te houden met onze rol en de bewustwording van het hele thema duidelijk te maken voor de kerkgang. Yes, er zijn heel veel media's vandaag aanwezig geweest. Nederlandse tv, Leo Voidicast, Award TV. Ja. Zijn er dingen die ik niet heb gevraagd, wat jullie kwijt willen aan de mensen, voordat we verder gaan? Ik denk dat je een mooie opname hebt gemaakt en als je een beetje de sfeer hebt gevangen van de dienst, dan denk ik dat we een hele goede, dat je het goed gedaan hebt. Oké, voor u geldt dat ook? Ja, hetzelfde. Oké dan. Dan wil ik zeggen, dames, hartelijk bedankt voor het gesprek en een prettige dag verder. Marcia, dank je. Graag gedaan. tot ziens. Oké, tot ziens. Aqui na nossa mira é palo de vida. Shona me que dona atenção na pintura aqui, afbeelding aqui. De afbeelding pintada door de Joyce Harry, senhora arubano, nanse na Aruba, biba na Holanda pa hopi ano. Esta escreve buki, e volar buki pa mucha, pero esta kunstenares também. Anto, essa aqui, ela traje ele especial para nós pa o dia de hoje. Anto, bota mira, que nós sabemos que esclavitud acaba, pero esclavitud acaba ainda não. Para uma bota mira, palo, está simboliza que é antigo seco, pero ainda está na cadena. De com está na cadena, para sombra nós não está claro ainda, para bisa que nós está claro para esclavitud. Nós está quieto vai den pena. Nós temos que sair fora de pena. Nós temos que reconhecer que pena tem e nós temos que trabalhar para nós sair fora de para sombra pena aqui que tu vai hoje em dia nós papel de discriminação nós papel de emocional young que tá traga esse sapato barato não para nós por vestir então aqui não tá do vender o picaro também panha não já então parte aqui parte direita mão direita está simboliza antes parte na mão robês está simboliza agora aqui. Aqui conosco também raciocina e nós ele laga nós mas laga Espírito Santo obra para amor, laga Espírito Santo bang obra para paz, bau de toda cultura. Não há que só, pero laga nós bang há que mais para mais além. Anto aqui na botamira de antes está simboliza ouro que é shonan tava usa para comprar escravo não. Nebanda aqui, nós mira que quando é book não de sabedoria que tem ave. Tem diferentes book de sabedoria. Cada tá papel dinâmico, pero lá nós vamos unir. Então esse é nosso papel ave de eenheid com o outro. Então essa aqui menciona que duna branco com preto Suriname tour. Lá nós vamos unir de luta de esclavitud. Marcia, dank je voor compartilhar isso conosco. De nada. Todo obrigado. Deus Dank obrigado, je. Deus. Danke para dar-me a oportunidade para informar isso aqui também. Pastor, essa aqui está obra de caribenho. Sim. Caribenho de Aruba, pero também está de não se acende não. Precies. Então, apreciar hora que não se acende não tá esse tipo de coisa. Verdade. E Blue Wave vamos também conosco Amém. Sim. Ok, dank je voor de conversação, Piamas. Sim. Eu espero que o oyente, então se o oyente não que estão com a mira of escuta, se não que buki que uma não põe, não pode download, para ter informação não tem. Esse meeting vai tomar, meeting vai organização back atrove para ponta que não pode download para não. Então, esse site, Facebook canal ou
um website caminha por informação muito boa boa de vídeo também com e não se não quer mais informação não por vai É website, de website die Stichting sim Heilzame Verwerking Slavernij Verleden. Mita pedi senhor Giovanni que rato se por mandar sei para mim então mita boa boa de vídeo Is goed. ok mas dan kumbiama santo mita spera ku aboyente também na elenco mita boa boa de vídeo que para tour informação aqui mesmo mas dan kumbiamas De nada. tchau tchau Ciao, ciao. Rinconero tag de misa, ema yo yeku Cristo alabanza, Dios pa unitor. Vamos de papo, bota arriba. Nós estamos live, minha senhora, saludos, nosso rinconero, nós temos também, bem dia de esclavitud, recordar, não? Que me dá bisa? El lenço já, ué. Tá muito bonita lenço. Está bonita, pero está otra, está muito caliente. Sí. No, la capital está aquí. Que tem para que tem para contener não? De dia já, ué. Para contener, não? Awe uma invitação de Patti Ludwina para me poder assistir a na santo celebração de Dia de Slavernij aqui na Dombos. Sim. Como está, me não quero foto, me gosta, mas me bem, para me poder ir presente. Pois para nós render não, mas sempre. Sim, mas sempre. Ok, mita bisa, se desfrutar, tá se o calor que vem, não tá sendo muito largo, não? Pero tá tem coisa tape of que notícia, coisa que tá pending of the pipeline. Sim, nós temos algo pending, dia 12 de setembro, nós temos CU na Telbur. Telbur, dia quanto? Repetir? 12 para 13 de setembro. Em todo caso, mita bote boy de vídeo. Ok, mita manda ponto. Ok, mas danke por conversação. Senhor Eisen também tem saludo. Com a regra mais bonita, com a evitar a World TV, que a World TV porta presente. E só também para ter um parque mais bonita mesmo, em companhia Corsol e Boneiro. Sim, como laga. Nós estamos aqui na Holanda para seguir para o Senhor, sempre posto folclórico, cultural, nós estamos juntos, não é, Elva? Então, queda junto rato, assim, para ver mais bonita mesmo. Mita pute outra câmera também, eu sou minha mesa, se tu podes para eu. No qual me quero contratar aqui, a senhora é tempo conta nós na água. Explica um pouquinho contigo. Em parte, nós organizar e verwerking aqui, caminho que não está se possível, para chegar na UPI, antiano, Júlio Corsol, Bulgariano, porque nós participar, nós antepassado de parte de esclavitud, há muito holandês também ali na excuse, assim nós podemos trove de forma para conseguir como jura de Deus. Então agora que tu rendes a missa, que tem algo assim para fora? Celebrar para fora do trem, também nós brinda algo de comer, algo de beber, fazer calor aqui, nós conseguimos nós também nós conseguimos pagar e outra ideia não nós conseguimos outro no futuro. Awel me tem essa aqui cortico, então nós papi um beijo aqui para somba. Senhora é de roupa de regla. Seguro. Então Elba também mais danke, não? Porque você tão bonita, mira boneiro e corsol, mais bonita. Ok, danke pela conversação. Hermano, e você não se queda lá, não? Sim, queda comigo para sempre. Assim. Ok, tot zo. Danke.
Sí, no. Demisa que Blue Wave tem presente. Que Blue Wave abiasi awe demisa juffrouw. Gracias a Dios por nossa hobby oração, Senhor acompanhá-nos durante a toda a vega na ela une nos pueblo junto. Nós sabemos para agradecer a Deus por ser. Juffrouw por avisa é público juffrouw se nome tá Word TV juffrouw tá Meu nome é Naira Gomes. Naira Gomes. Naira Gomes. A Naira mesa coisa faz bonita aqui. Nee, senhora coceira. Então juffrouw Bandi Naira também da coisa faz. Meu nome é Vani Oi, eu sou manager. Acabo de presenciar bonito herdenkingsdienst. Ainda é missa a paraqueto, a organização a paraqueto na eslavernij van India. Sim. Ora maar 30. Por me cosma punta é pastor que ele sabe é gesprek entre Tula e Pater Benneker. E nós estamos de buscar. Mas todo estanco da mire também. A missa católica tem rol grande em devorar de esclavitud. Busca e gesprek com Tula da tique pastor, da o aqui com Tula visa, que pastor a contestar. Se botam bom sabedoria. Pero por aduna nos diz unia para pessoa a mim tá gosta de esclavitud para mim tá pouco usar. Não nada. Você me dá natureza me busquei e gesprek entre Tula com pastor. Então, onde nós põemos, mas em dia arriba internet, o pai assim então filmos sobre que tu brua. Dona nós uma direção para nós não perder bosque. Riba fundação museu tula.com, que é nesse. Sim. Bom nacional arquivo. Também nacional arquivo. Bo Google gesprek tussen Tula en pastor. Gesprek tussen. Bom para todo fiel cliente na igreja católica. Beleza. Mas danke me permita tá uma pergunta mais. El lenço. Que lenço que te avisa? Mirame, lagame ou flaga nos dos pampadios? Que te avisa? El lenço que te lenço que nos avisa, nós sabíamos em holandês, Yamanovios. Yamanovios, de missa. De missa. Bendição. Danke bem gesprek. Juffrouw, mas danke mesmo. Então, corda seguir essa para Blue Wave, outra área teatro, mais forte, mais potente. Então, juffrouw, assim, parte, em ieder geval, nós recordar parte de esclavitud. Zeker. E é parte importante maneira de explicar. Inderdaad, sei tabata parte que nós somos lubida, pero tá bom para nós então depois unir e força na beca com o outro. Então servir Deus maneira, seu propósito estava tata. Sim, então e traje de Blue Wave Power de missa, que estava da mensagem Power? Não, essa aqui não é echt Blue Wave, é a bandeira de Corsão, representa a bandeira de Corsão, a Blue Wave estava a bandeira de Corsão. Verdade, nós assim não doutrina com futebol, verdade? Sim, ideia ambiente ainda, que tu vai sim. Representar a bandeira de Corsão, uma comunidade, uma participar de grupo de CU, sim, que também sempre a bandeira de Corsão, de Harrieta, Raso, Amsterdam Zuidoost. Sim. Então, ora me ocasião especial aqui para representar nossa bandeira de Corsão. Nossa bandeira. Mas é bonita mesmo. Danke pela conversação, Juffrouw. Faça uma boa tarde. Qual vai que dia, senhora do nome Gember bier, me passa cabalheiro com tipo também bem back, de dama bonita. Tá é Gember bier com mais, a senhora mesa trai mais de 2 meses. É Gember bier tá cerveja de Suriname. Sim. Cerveja de Suriname, nada de nós antiano, nada de nós cultura de Suriname. Então, estava tá roupa sterk. Sim. Então, tinha paar gente que sente o toque de sterk de cerveja. A mim gostei, pessoalmente, comer gember curu, conoflo curu, cebola curu, kruidnagel, tu kost para limpar a cor, porque mendia estava mais de 2 meses. Sim, mas é um abahanha, na que breco água. Ai Deus. Sim, não tá queda para ali, vou pia mais bom. Sorry, é para aí botar corte. Pero tá di com gember, tá aqui tá seu trabalho. Min po bisabo passou, mas não tão de nossa cultura, é um pouco de Suriname. Sim. Agora que tem tipo de atividade aqui, é tipo de atividade aqui, com nossa raça é diferente cultura. Sim. Então não só para ter Camberby, também é rochada, pessoal é bebida rochada também. Sim. Nete semeia tá com esse é rochada. Tem color rosa, mas o nome é rosado. No, rochado. Está
La gami bisa eta un stropi bota kibreku agua. Ah, sim, ok. Pero ejemplo, lo qual como lesa, é motivo que a mim tu sei para somba, se botin ontsteking, botin artrose, eta kita tudo de lona. Esse ejemplo tá de coisa que tá assim. Eta sterki de bebida aqui. Anto, di con senhora tá para que cavalheiro com hopi tipo que tá dando competência aqui, tá di con, tá aqui tem relação. Nós conhecemos outro hopi aí. Seguro. Nós conhecemos outro hopi aí. Então, manemos confrontar meneer tá senhor Live Rock, Roman de cavalheiro cantante tremendo na Corsau, ja? Reinier Live Rock, mas Reinier Live Rock. Sim. Reinier também Roman. Anto conte number? Mita Lucien Live Rock. Lucien Live Rock. Pero e cara, ora ma mira, e cara, ma pensa, tu minister tá sentado na mesa. A straling tá assim na fuerte. Não, é sério, ora começa. Nós está representando. Me representar minha família, meu nome com orgulho. Sim. Então, caso goste seita lo que va mira, sim. Né? Me tá gusta aura, sim. Só me representar para mim mesmo, minha família, minha cultura, meu país. Dus toeren zijn aan de binnen que representamento como está representando. Então, me também perguntar senhor Live Rock, depois me pergunta senhora, tá que coisa de anificar para senhor Live Rock aí? Tem cortico para me tá querer turene que vai casa, então tá assim mais calor mesmo. Danke porque durante para nós poder conversação, ameno aqui, pero para senhor Live Rock tá Kiko é dia já anificar. Bom, é dia anificar para mim. Distribuir cortico, sim. Samen com os bini junto, união. União de diferente cultura, nossa cultura holandesa, o nosso passado, buscando uma maneira para nós ser irmãos juntos. Sim. Então, chega um bom agreement, um combo que é. Sim, bonita samenwerking waar conjuntamente nos chega caminho, pero minha mening personal was om op B como interview, want mag je doen een boa mening. Me tá querendo que é um pouco difícil, sim. Então depois, danke para contesta, me tá vir arriba senhor Urato, me tá vai dar uma senhora parte difícil como me tá pensa. Tem gente conosco, Suriname, Hindustan, Javans, tour é raça não com a word escraviza, mas compreender que 2013 não pedi dispensa, estava correto? E dispensa, no, papiando work di dispensa. Sì. Over di qua dispensa bota papiando. De esclavitud di misa pedi desculpa. Misa católico Sì. não a pedir desculpa. Ok. Misa protestante, boude e dominação de evangelische broedergemeente, se a pedir excuscava. Pero nós como católicos e também no me também vai back riba e dominação de evangelische broedergemeenschap, que estava até ao presente, e senhora que estava arriba altar, Rowenda. Sim. Ja, eta é o bispo de Pinkster, lá que me põe Pinkster gemeente of evangelische gemeente. Sim. Então, ave nós que era lo que conosco a trece, tá? É unidade de esclavitud, é passado de esclavitud. Para nós vamos unir. Nós não mesmo vamos queda mais. Então, agora também, porque nós queremos dizer, agora também está querendo avisar, nós não também queda mais com é sonho que está celebrado de, é sonho está celebrado de. Mita, lo que me quer lo que nós quer nós de grupo que atraha awe, bouw die stichting heilzame slavernijverwerking, heilzame verwerking slavernijverleden, dat patrese unidad den turco dat traga junto den e parte de esclavitud. Sim. Anto enanos tingo bai. Maar sombra, nota Suriname nan so tabata tin te maken ku e onderdrukking. E Indonesisch nan tabata tin te maken ku onderdrukking. Nos passado nan tame tabata tin te maken ku. Anto akinana mi tabisa laga nos banduna tour loke. Laga nos banduna tour. Laga nos banduna tour es tool panan cinta. Anto inanos cinco llega. Sim.
Então, esse nós não fazemos a demonstração awe, tem diferente religião aqui. Sim. Diferente religião tem de missa awe. Pero a mim gusta ler um tiki e história da Dankjewel. missa. Sorry. Sim, não, tá bom. Não calma aí. E história da missa nós temos last ene não, que meu canal aqui um canal mais espontâneo. Pero lo qual mi ta mira documentário costam com mi ta lesa e mira também. A hopi be nós ene não mi ta bisa maneta mi tama nós ene de colono sabe nós ene não preto coloscuro de África hopi ta bisa nós de África nós de América nós de Corsal que em todo caso nós que ta preto ora nós vai dormir com outro ende sempre nós ta pisca atrás de net que nós não tem nada tu renda é reparação tu rende que vai ganhar não só nós já temos aí na conta da local malesa a se nós vai unir nós tá bole pisca atrás de net não tá lubida nós trobe tu scherpa observações aqui tá Me ta querer que esse observação divo me ta tu me vai com né debi que me ta meta de organização com a organizar essa aqui awe junto com Giovanni Eisen Violet Roseberg anto com Vani também postang Amira awe Vani ta pa di projebiada bem Giovanni Van Eisen to Giovanni Eisen sim Amy Monte sì Giovanni Amy sì, mi bonita persona cabello sì. anto ta falta umas sì se vomita tá de uma organização pero um coisa me quer però é organização mama sì. grande de Holanda sì. aqui na Holanda e se amita junto com Giovanni anto e nana nós estamos só agora aqui para nós gente não começar a dar valor na lo que custa de nós. Para sombra, tu la sua luta não me se tá por nada. Pero luta de outro não tampouco, que estava te prometer com nós, não me se tá por nada. E luta de Suriname também não me se tá por nada. Pero lá nós vamos unir para ter essa luta de lá. Sim. Pero mi não vai mais riba a Suriname, porque somos Suriname não tura bem fe África mescos com nós, pero ma compreender tambones tu lo qual tu rende, que tá tin de haver com esclavitud porta de Indonésia, nota ene não africano. Esse é só me da vista tal qual como eu nota minha opinião, da conclusão que tem com riba rede social, internet e te opi documentário que me tá folg não e história também, se você me Etiópia ainda bezig hebben, tanto na América, Holanda, rond mundo, África, na América que com samenwerking te tressen. Que zit gewoon een aandachtspunt, para wat we não passa conosco, para nós doen moesten toeren de amor, en depois nós atrás net sem piscar de man. Dat is zo. Não, pero me quedo na mim também, sim. Conosco mesmo não também tem que vão para trás essa aqui para duna para sua opinião tem vergonha de começar papia de lo que passou de antes, então não tá bisa, pero de conosco queda de lo que passa antes, pero se você não conhece o que passa antes, para que estava assim, você não bota queda de caráter que tem agora que tu vai, caminha com esclavitud não acaba ainda. Esclavitud tem que tu vai. Wak e paia barata não kuta wardo bende. Ya, wak e sapato não barata kuta wardo bende. Na o caminho não ta wardo traha. Si, tene conta kuta gente pobre ta traha nang na lugar caminho não ta vinha aqui nana. Então, chonan esclavitud e te ainda. Pero nós e seguro me ta papia pa amisu cultura. Laga nós van uni e laga nós van começar a respeitar lo que custa de nós, anto para nós donar valor. Porque se é Suriname não pode donar de não valor, anto não tá ganha sem para ajudar não, para que nós não polanta para. Não me diz. Sim. Diz pedido qual a senhora Ludwina bisa, esclavitud não acaba. Eu vou ver que ela dona tá bom, pero se o cara também que tem esclavitud mental também, se também não acaba ainda. Tem que tu vai. Tem também que tu vai. Los de muito não tracos para sim. Anto PC. Dus er is werk aan de winkel. Dat is eigenlijk de boodschap van ons in. Anto e não tem werk aan de winkel met a pisa também, laga é diálogo los.
Laga é diálogo los para nós vamos sentar na mesa, papia com outro e compreender outro. Então não vamos mostrar dele, para sombra diálogo tá papia com outro para compreender. Pero nós tá quenta nós. Mita papia di hopi gente para sombra uno tanti nostri persona nos arubiano nos boneriano non so pero ta turca minda a sombra maniera aqui nada dan boss também ma vista na laga nos van começar sim para sombra se nos queda solamente com cultura que se nos ta pone arriba então nós não tá que outro então mi nota do meio que se mita do meio é sum que tá vai para escravitude mi nota vai para sum que tá para uno só. Oké. Esse é doel, hoor het al duidelijk. Je zaak niet in te maken met slaven vanuit Afrika. Dan bon kom je als kritische vragen. Pas je hoop je concreet wat er in de tegen de kas. Anto nos daarbij pa toer tot slaaf gemaakte mensen. Anto logisch me escucha bon, senhora bisa tambe slavenarbeid. Que men niet moet je chiquina gutatra. Anto que menture seina, que men está breed a work. Quando vista também Sim. Meneer Rijfrok? Mental slavery. Mental slavery. Oké. Wanneer ons roemen boap malabis, emancipate yourself of mental slavery. Zeta, maar eu que sei me bobise. Sim. Mas é bonita boodschap. Mas é bonita, então a mim tem para se ter kritische vragen te horen. Ante ik was een bonita jawe. Maar pas kritische vragen. Me gusta se prekelen un tiki. Yan en antanya também tu kos na casa. Maar mira senhora para me go passi, então me gusta mira sei. Sim, ok, danke. Anto e dia jawe com ela vai. Me tinha visto, mas já danke, passou uma depois nós passa assim pariápias, se bebida não de hamburger, tu costa estava saudável. Me mira num porco, só ainda come porco, que me está mais contento, como não me um porco, sorry para tu rene na casa, costuma porco a mim não. Tava para mim tava Valhalla, sei tava em ordem, tava bonita apresentação. Senhora também tá net vesti, ante lenço senhora acorde não, senhora também mencionei, senhora não sa não tá problema. Sim, ela também tá gosta mara lenço de dia rincone. E também tava tá tempo. Nós chamamos aqui Roxanne da bom marador de lenço. Ah, sum tava da trago time, sum acaba sali net vesti. Muito com Vani. Então, e também vai Rotterdam. Ok, me que estamos conversar com Nanda, meu boi, Nanda net. Não, está tia, ok. Por aí chega. Pero é boodschap die aanwezig was. Laga nós vamos trabalhar junto, de unidade com o outro. Sim. De unidade de cultura com o outro. Essa é a boodschap dela. E para mim também durante a apresentação bem é bonita a catedral aqui, que nós não estava tendo costa de missa só, mas nós estava tendo grupo de baile para apresentar mais bonita. Folclore para holandês, então na Espanha estava essa aqui, ela sali de na Espanha. Sim, uma firma não também. Também não está sali, não está bai, uma firma inteira. Mas mira como não estava cultura de gente não nosso, mas estava cultura também de parte de holandês, só mas estava dansgroep, ballet dance. Não também apresentar, sim. E não para mira, tu estava em Malásia, estava em Suriname, estava em 3-4 dominações de mesa. Sim. Mas é bonita mesa. Senhora, laço palavra pene não. Como nós vai seguir despejawe? Como nós vai seguir despejawe? Agora aqui, nós vai tomar, nós vai fazer evaluação. Nós também vai com o grupo grande, nós vamos fazer evaluação. Depois, na luna de outubro, nós queremos começar na onda e próximo vai tomar lugar. Outro ano que Deus quer, nós vamos começar a preparar. Foi trempang riba je, pero nós vamos seguir na mais lugar para crescer a cerca. Então, o lugar principalmente o lugar na puro tem esclavitud a tomar lugar cerca não cerca nós vamos entender nem papel Landskot também a papel a toda sua família estava tem vooral botar por esclavitud não por queticote não por tula pero tudo é outro
Sim. Hopi duidelijk. Que veni nós tem nós estamos trouwens. E nós também, outro ano que Deus quer, nós teatro. Na certo Gambos of tem outra locação a trovar cá. Não, de bossa se hora que nós vamos lá com a ocasião, com a locação também. Ok. Mas danke pe caballero, gente hopi aqui na missa, que o senhor que lenço bonita, que nome nós também a depois. Danke pe conversação.
God van alle mensen, u die ons schiep naar uw beeld en gelijkenis, opdat we zouden leven vanuit uw liefde en goedheid. We leggen het onrecht voor u neer. Doordat mensen die liefde vergaten, werd er onderscheid gemaakt, mensen afgeschreven, ontmenselijkt. Alsof je meer of minder op God zou kunnen lijken, alsof God dit zou zijn. God van alle mensen, tot op vandaag dragen mensen sporen van trauma en onrecht mee. In een familie, doorgegeven van generatie op generatie, worden mensen afgewezen door een achternaam of de kleur van hun huid. Krijgen kinderen en jongeren minder kansen door aannames van anderen. Alsof we niet alle gaven en talenten hebben ontvangen. Alsof we niet alle geschapen zouden zijn naar Gods beeld en gelijkenis. God van mensen, u schiep uw aarde als een thuis voor allen, met water en voedsel in overvloed. Maar steeds opnieuw eigenden mensen zich de aarde toe als hun eigendom. Deden zich te goed, buiten haar uit, zodat we tot op vandaag de gevolgen van die keuzes dragen. Oorlogen en conflicten, armoede en honger, ontbossing en opwarming van de aarde. We zijn ontheemd en machteloos, alsof uw huis niet meer een huis is voor ons allen. God van alle mensen, we leggen onze woede, verdriet en machteloosheid voor u neer. We belijden onze hebzucht en verspilzucht, onze onwilligheid uw aarde met elkaar te bewonen, onze koppigheid van het verleden te leren. We bidden om genezing van onze harten, dat ze zacht en ontvankelijk worden, dat wij elkaar herkennen als broer en zus in Jezus' naam, dat we elkaar recht doen en barmhartig zijn, opdat het leven op aarde goed is. De levensboom groeit door water dat leven geeft. Zo bidden wij uit het diepst van ons hart tot u omroepen. La siguiente lectura la sacamos por el Galatas 3. Por medio de nos fe, vosotros ayudáis a Dios en Cristo Jesús. Vosotros habéis con Cristo, por medio del bautismo, habéis vosotros mismo Cristo. No digo Dios, ni griego más, cativo o libre, mujer o hombre, vosotros también en Cristo Jesús. De levensboom uitbeelden. Ze hebben prachtige kostuums waar blaadjes op te zien zijn. En u heeft ook een blaadje gekregen. Dat komt straks nog terug. Uit het visioen van Johannes. En daar schrijft hij: God liet mij een rivier zien met water dat leven geeft. De rivier was helder als kristal en ontsprong aan de troon van God en van het Lam en stroomde dwars door de stad. Aan weerskanten van die rivier stond een levensboom die 12 vruchten gaf, elke maand zijn eigen vrucht. De bladeren van de boom brachten de volken genezing. Zo spreekt de schrift. Halleluja.
Beste broeders, beste zusters, we zijn begonnen met een fragment uit het eerste Bijbelboek, uit het scheppingsverhaal, waar gesproken wordt dat de mens geschapen is naar Gods beeld en gelijkenis. En dan kunt u misschien de vraag stellen, hoe kan dat eigenlijk? Want God heeft toch geen lichaam? De Bijbelse God is geest. Als de schrift verkondigt dat wij geschapen zijn naar Gods beeld en gelijkenis, dan gaat het over de mens in vrijheid en in verantwoordelijkheid. En misschien vooral ook de oproep om als mens liefdevol te leven. Om zo een weerspiegeling te zijn van God die in de schrift liefde wordt genoemd. Tegelijkertijd is de schrift ook heel realistisch. Want er is door de eeuwen heen, en dat zien we gelijk al ook in het eerste Bijbelboek, liefdeloosheid. Denk u maar aan de moord van Kaïn en Abel. De broedermoord. Dat mensen elkaar het licht niet in de ogen gunnen. Dat er wreedheid is en duisternis. Dat geldt zeker ook voor het fenomeen van de slavernij dat door de eeuwen heen zoveel mensen kapot gemaakt heeft. Mensen werden slaaf gemaakt. Object, hun subjectiviteit, hun waardigheid werd hen wreed ontnomen. En ze werden getransporteerd en afgevoerd naar allerlei vormen van dwangarbeid, waar wij nu met schaamte en schuldgevoel op terugkijken. Zoveel lijden, zoveel onrecht, zoveel aantasting van de waardigheid van mensen die Gods beeld dragen. En als een mens geschonden wordt, dan wordt daarmee eigenlijk ook God zelf geschonden. Christenen geloven dat God zich bij uitstek een beeld gegeven heeft in Jezus Christus. En vandaag ontmoeten we in de Galatenbrief prachtige tekst van Paulus, dat we allen in Jezus Christus één zijn. Dat alle onderscheid tussen mensen wegvalt. Tussen rassen, volkeren en talen, maar dat we één zijn in de Heer. Dat is mooi geschreven door Paulus en mooi gezegd door ons, maar de praktijk van het leven is helaas vaak anders, tot op de dag van vandaag. Want op de dag van vandaag zijn er ook nog moderne slaven. Ik denk aan de acties van de nieuwe beurskoers, die bedrijven aanspreken op de moderne slavernij, op de slaven die vandaag nog er zijn, misschien juridisch wel vrij, maar feitelijk wordt hun waardigheid ook vandaag nog aangetast. We zijn begonnen met het eerste Bijbelboek en we sluiten af de derde lezing met het laatste Bijbelboek uit de Openbaring. Een prachtig beeld over water die stroomt vanuit Gods troon. En waar het water komt is er vruchtbaarheid. Zijn er bomen, zijn er vruchten en zijn er bladeren die, zo zegt de tekst, volkeren genezen, volkeren helen. Is dat, beste broeders en zusters, niet wat wij nodig hebben? Genezing, heling van Gods wegen. Maar wij worden uitgenodigd om medewerkers van God te zijn. Om mee te werken aan die heling, ook vandaag. Opdat de waardigheid van mensen recht wordt gedaan. U weet het, in dat laatste Bijbelboek wordt gesproken over een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Dat wij van die nieuwe hemel en die nieuwe aarde die God ons schenken zal, nu al tekenen oprichten. Tekenen van een wereld die heel gemaakt wordt, die genezen wordt van discriminatie, van racisme, van mensen die elkaar het leven niet gunnen. Amen.
Echte veranderingen beginnen niet door wetten, opdrachten, richtlijnen. Echte veranderingen beginnen door naar elkaar te luisteren, elkaar te begrijpen. En daarom willen Muriel en ik jullie een verhaal vertellen dat begint in verscheidenheid, maar eindigt in verbinding. Mijn verhaal is eigenlijk heel overzichtelijk. Mijn naam is Nick van Landschot. Mijn voorvader was Cornelis van Landschot en die heeft in 1737 een handelsmaatschappij in koloniale waren opgericht. En in zo'n 1744 is hij een winkel begonnen hier op de markt, nummer 17. En hij mocht geen lid worden van de WEC, dus hij kocht voor de tweede beste optie. Hij kocht zijn waren in bij de protestantse handelaren in Middelburg, Delft, Rotterdam. En hij werd daar heel succesvol en rijk. Ik werkte en studeerde, betaalde alles zelf, hoewel die studie die ik graag wou niet doorging. Ik woonde inmiddels in Den Bosch, getrouwd met Iwan, 2 kinderen. En op mijn 50ste wilde ik weer studeren en haalde in Utrecht PABO in 3,5 jaar, zonder studiefinanciering. En ging weer door als vakleerkracht, navakleerkracht, als leerkracht. Tot aan mijn pensioen gewerkt, op een fijne manier. En mijn afscheid verscheen in het Brabants Dagblad met mijn foto erbij. Hoe anders dan die andere tot slaafgemaakten die hier toen de tijd in Den Bosch woonden. En hier in deze kerk had zelfs eentje zich laten dopen. Waarom ik dit vertel? Ik wil nazaten van tot slaafgemaakten empoweren, inspireren, ondanks tegenslagen, nooit opgeven, volhouden. Geweldig hoe je dit vertelt, Muriel. We hebben de afgelopen maanden heel veel gesprekken gehad. En Muriel zou het liefst hier nog uren over doorpraten. Wat bij mij echt het meeste indruk maakte was, je vertelde over de koloniale leraren die af en toe opmerkingen maakten, die kleinerend, kwetsend waren, maar die jou veel sterker hebben gemaakt. En jou vrouw hebben gemaakt die je bent. Trots, je praat niet over schuld, je motiveert mensen om het slavernijverleden op de schouders trots mee te dragen en iets te bereiken. Iedereen is geschapen naar Gods evenbeeld. Dat lezen we altijd. De mens heeft zich gehaast om er zwart en wit van te maken, soms zelfs blank. Maar ik heb dit nergens in de Bijbel kunnen vinden. Desondanks de kracht gevonden om trots op de krachtige schouders van mijn voorouders te staan. Die uit Afrika weggevoerd, onteigenaamd, ontmenselijk tot slaafgemaakte, zich vrijgevoegd hebben. Hun heldenbloed stroomt door mijn aderen en daar ben ik trots op. Kijk naar die nazaten van vandaag, die veel hebben bereikt. Die ondanks tegenwerking, minachting, miskenning van hun talenten, niet op waarde geschat met lagere schooladviezen, of door hun achternaam niet uitgenodigd voor sollicitaties. Kijk hoeveel ze toch bereikt hebben door hard te werken, hun eigen weg zoeken en vinden, om trots op te zijn toch. Maar ik ben ook trots op alle krachtige, menslievende nazaten van vroegere slaafhouders en handelaren die zich met verve hedendagen inzetten om nare gevolgen van ons gedeelde geschiedenis te herkennen, te erkennen en te ageren. Daarom vind ik het heel mooi dat jij hier durft te staan, Nick. Wil je vertellen waarom je hebt besloten om mee te doen toen het gevraagd werd? Ik vond het inderdaad behoorlijk eng om hier te gaan staan. Ik werd uitgenodigd door de diaken en getwijfeld zal ik het wel of niet doen. Maar het gaat om die eerste stap.
Dus ik zei tegen Koen, ik neem de eerste stap, ik ga met jullie in gesprek en dan kijk ik wel. Nou, die eerste stap heeft geleid tot een aantal echt hele dierbare en mooie gesprekken met Muriel, met andere nazaten van de slaafgemaakten en uiteindelijk ook met gesprekken met mijn omgeving, met mijn vrienden, met mijn familie over de effecten van de slavernij. Dingen waar ik misschien wat minder over nagedacht had. Ik heb ook echt schitterende boeken gelezen over de vaderlandsgeschiedenis, maar ook de bossengeschiedenis. En in het boek van De Vergeten Verhalen gaat het over mijn wet, over een grootvader Cornelis met zijn winkel op de markt. Maar ook over Filipina, Alexander en Constantia, die in diezelfde tijd op die markt rondliepen. En die waarschijnlijk van hun baas koffie moesten halen in die winkel van Cornelis. En als ik het schilderij zie van Cornelis, een hele statige, iets wat Norse man, dat het schilderij zijn, dan denk ik niet dat als Constantia die winkel binnen was gelopen, dat hij een praatje met haar was gedaan. Hij heeft overigens wel, dat heel paradoxaal is, hij heeft heel veel voor de armoede in de bos gedaan, maar hij heeft natuurlijk wel handel gedreven voor op basis van koffie, thee, specerijen die waar de minder bedeelden in verre landen hebben bijgedragen. Maar ja, goed terug naar het nu. Het gaat om die eerste stap. Dankzij Koen heb ik die eerste stap gezet. Ben ik met jou in gesprek, ben ik met vele anderen in gesprek en daar ben ik jullie allemaal heel dankbaar voor. En roep ik iedereen op om die eerste stap te zetten en te blijven zetten. Want daar worden we allemaal beter van. Laten we trots zijn op alle mensen, kerken, instanties die stappen zetten, onderzoek doen om in het verleden gemaakte fouten te erkennen en te proberen goed en recht te doen en samenkomen tot gezamenlijke verwerking door zwart en wit. Dat is het doel van deze jaarlijkse nationale herdenkingsdiensten. Wij mogen daarbij echter niet uit het oog verliezen dat er in die verleden tijd en ook nu in onze tijd er ook armoede in Nederland heerste en nog steeds heerst. Want anders geen vertrouwen, maar wantrouwen, geen hoop, maar wanhoop, geen saamhorigheid, maar apartheid. Uiteindelijk geen verzoening tussen de nazaten. We moeten bij de allerkleinste beginnen, met goed onderwijs, gelijkwaardig, rechtvaardig en het gesprek met elkaar aangaan. En ze empathisch, zelfstandig met oog voor de ander, opvoeden, elkaar aankijken en er ook zijn. En dit staat niet in een script, maar ik wil wel goed slapen. Ik hoor steeds onze jongeren zijn bezorgd. Ik maak me zorgen over die bezorgde jongeren. We moeten ze behoeden voor desinformatie en redeloze angsten. We moeten ze opvoeden met rijke keukentafelgesprekken, met warmte. We kunnen dat doen, dat heb ik bedacht, op een mooie manier. Geef ze hun lach terug, hun babylach. Kent u dat? Een baby op je arm en je maakt van allerlei grimassen om het aan het lachen te krijgen. En eindelijk kijkt je verwonderd aan. En dan die grote open mond, een tandeloze mond, zonder scherpe tanden, zonder scherpe tong voor de toekomst, vol vertrouwen in jou. En jijzelf, je bent euforisch. Het heeft gelachen, die eerste lach. Je wilt het kind beschermen, de wereld geven. En dat moeten we weer bij onszelf terug kunnen roepen. Die babylach voor onze kinderen en die euforie voor onszelf. Het maakt mij trots dat er zoveel verscheidenheid aan mensen,
verscheidenheid in kleur, in leeftijd, en rang in deze kerk zitten. Wij, Nick en ik, hopen dat deze bescheiden bijdrage jullie aanmoedigt om het gesprek met elkaar aan te gaan. Een vredig leven tegemoet, onder des Herren hoed, onder de hoede van de Heer. Dank u wel. Nick en Muriel hadden elkaar nog nooit ontmoet voor deze dienst en hebben met elkaar gesproken en zich verdiept in elkaars leven. In hun voetspoor nodig ik u uit om even te gaan staan en degene die naast u staat aan te kijken, een hand te geven, uw naam te noemen en dan de broche die u gekregen hebt, dat blad van die boom dat leven geeft, bij elkaar op te spelden. En zingt u daarna van harte mee met het vredeslied Bind Us Together. Geschapen naar uw beeld en gelijkenis zijn we God. Daarom bidden wij voor alle mensen in hun familie, in hun hoofd en hart en ziel, de erfenis meedragen aan slavernij en koloniale onderdrukking. Die in de omgang met anderen nog steeds merken dat er onderscheid gemaakt wordt, dat hun tijden en aangedane onrecht erkend mag worden. Dat menselijke waardigheid altijd voorop staat. Laat ons zingend bidden. God van alle mensen. We bidden voor de nazaten van de witte slavenouders. Dat zij open mogen staan voor nieuwe inzichten en gaan inzien dat de geschiedenis van de slavernij ook hun geschiedenis is. We bidden dat mensen overal ter wereld de moed vinden om het verleden onder ogen te zien. Elkaar respectvol en zonder angst tegemoet te treden
onrecht te erkennen en zich in te zetten voor verzoening en gerechtigheid. Laat ons zingend bidden. U ben prani wan libibong tata futego. Den viviri ben cha betre ki ala den pipri. We beji ki den di kona baka fuden di trawan ben mek srafu. Mek tak erkenning nanga bondru makandra sa betre ala den priti marki fusking nanga yeye. Ipsa inating dipasa. Mektak de venkrakti nanga inspirasi fudabung di den bigisma benca abra ini den libi nanga den kulturu. Mektak den sinti ala bung di den piking nanga den piking fu ala tralibisma di yugado bemeki. Laat ons zingend bidden. Bagi semua orang yang membaktikan diri melawan perbudakan modern dan tidak kesamaan, Tuhan Allah ajar kami untuk mengasihi. Kami berdoa bagi semua orang yang tepat hari ini berjuang melawan pemerasan, rasisme, dan mendagangkan manusia. Bahwa mereka jangan berputus asa dan mendapat kawan-kawan seperjuangan dalam perjuangan mereka bagi suatu dunia yang adil. Bahwa dengan saksama kami bergaul dengan penciptaan-Mu, bumi, langit, dan air, dan dengan segala apa yang hidup. Sebab itulah syarat utama bagi masa depan kami. Laat ons zingen bidden. U spande uw regenboog over de aarde als een belofte, God, dat wij allen, veelkleurig en meerstemmig, van geloof, hoop en liefde getuigen en daarnaar leven. Dat we samen helpen en helen, delen in respect en barmhartigheid en zo bouwen aan een land waar iedereen graag zou willen wonen. Uw wereld als nieuw, uw rijk van vrede. Laat ons zingend bidden. In de stilte van dit moment zeggen wij u wat niemand anders voor ons zeggen kan. Dit alles bidden wij u in de naam van Jezus die ons heeft leren bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt. Naam wordt geheiligd. Vul de ziel op aarde als het volk. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schuld, zoals ook wij onze schuld nageven. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen.
Ja, lieve zusters en broeders, dan zijn we nu aan het einde gekomen van deze landelijke herdenkingsdienst, georganiseerd door de kerken hier in 's-Hertogenbosch. Namens de Raad van Kerken en de Stichting Heilzame Verwerking Slavernijverleden wil ik u allereerst hartelijk danken. Alle die heeft bijgedragen aan deze viering. Dank aan alle voorgangers, muzici, dansers, vrijwilligers en andere betrokkenen die zich hebben ingezet om deze viering mogelijk te maken. En dank aan u allen voor uw aanwezigheid, uw betrokkenheid en het samen beleven van deze, vind ik zelf, een bijzondere ontmoeting. Vandaag stond in het teken van elkaar ontmoeten als eenheid in verscheidenheid. Die eenheid hebben we hopelijk mogen ervaren in onze verhalen, onze gebeden, onze muziek, onze stilte en onze verbondenheid. Straks verlaten we deze kerk, achter de dansers weer aan. Keren we terug in de samenleving en gaan wij weer onze eigen weg. Maar hopelijk nemen we iets mee van deze ontmoeting.
Botagua que programa atrás de cortina, corda o bona. Fascina-me por invita nombre Hernán Grande y persona tan interesante y sumamente interesante. Abona, corda, abona. Abona, corda, abona. Danqui pavo cooperación. Abona, corda, abona. Danqui pavo cooperación. Abona, corda, abona. Danqui pavo cooperación. Abona, corda, abona. Anki pavo cooperación. Abona, corda, abona. Danqui pavo cooperación. Abona, corda, abona. Fascina-me por invita nombre Hernán Grande y persona tan interesante y sumamente. Abona, corda, abona. Aortivi. Geschapen naar beeld en gelijkenis zijn we God. Daarom bidden wij voor alle mensen in hun familie, in hun hoofd en hart en ziel, de erfenis meedragen aan slavernij en koloniale onderdrukking, die in de omgang met anderen nog steeds merken dat er onderscheid gemaakt wordt, dat hun tijden en aangedane onrecht erkend mag worden. Dat menselijke waardigheid altijd voorop staat. God van alle mensen, we bidden voor de nazaten van de witte slavenouders, dat zij open mogen staan voor nieuwe inzichten en gaan inzien dat de geschiedenis van de slavernij ook hun geschiedenis is. We bidden dat mensen overal ter wereld de moed vinden om het verleden onder ogen te zien, elkaar respectvol en zonder angst tegemoet te treden, onrecht te erkennen en zich in te zetten voor verzoening en gerechtigheid. Laten we eens zien. Den viri bencha betre ala den pipri. Bebegi die den di kona baka, uden di trauma bemek srafu. Ik tak erkennen aan een onruma kandra, sa betre ala den priti marki fuskin manga yeye, dipsa inaten asa. Metak de venkrakti manga inspirasi fulapung di de bigisma benca abra in de lidi nanga de kultur. Metak de sinti ala pung di de bikin manga de bikin ala tradisma di yukago benegi.
semua orang yang membaktikan diri melawan perbudakan modern dan tidak kesamaan. Tuhan Allah ajar kami untuk mengasihi. Kami berdoa bagi semua orang yang tepat hari ini berjuang melawan pemerasan, rasisme, dan mendagangkan manusia. Bahwa mereka jangan berputus asa dan mendapat kawan-kawan seperjuangan dalam perjuangan mereka bagi suatu dunia yang adil. Bahwa dengan saksama kami bergaul dengan penciptaan-Mu, bumi, langit, dan air, dan dengan segala apa yang hidup, sebab itulah syarat utama bagi masa depan kami. Laat ons zingen bidden. U spande uw regenboog over de aarde als een belofte, God, dat wij allen, veelkleurig en meerstemmig, van geloof, hoop en liefde getuigen en daarnaar leven. Dat we samen helpen en helen, delen in respect en barmhartigheid en zo bouwen aan een land waar iedereen graag zou willen wonen. Uw wereld als nieuw, uw rijk van vrede. Laat ons zingend bidden.